matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na tiyan. Di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay hanggang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Silang pakiramdam sa nangyayaring kaguluhan. Basta mabulsa lang nila ang kaban ng ating bayan. Wala silang pakiramdam magkaroon man ng digmaan. Kapangyarihan na nilang gawin tayong tau-tauhan. Ikaw ba?
kabulastugan. Hindi malilimutan ang asaran na merong pikunan, lalo na rin ang unang niligawan, unang kabiguan. At dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagdadamayan ng tunay at tapat na kaibigan. Toong mga buwan, kaibigan namang maaasahan. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Inuman na pang magdamagan, minsan inaabot pa ng ayaan na kung saan-saan, na para bang walang kinabukasan at kahantungan. At dyan nasiseryoso ang usapan, ang pagpapayuhan ng tunay at tapat na kaibigan. Kung mga baliw, kaibigan namang nakakaaliw. Oh, di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. Di na tayo pabata, edad may di nahahalata. Sa mga trip unti-unti na tayong nagsasawa. Pero kahit ganon, barkadang matatag hanggang sa ngayon. Minsan man magkita, tsak may kwela, yan ang aking mga tropa. At tinangay ka na ng hangin, papalayo sa akin. Wala nang iisipin, kahibangan ko'y natapos din. Nasanay na kong magulo ang mundo, nasanay na kong malaman
Wala na kahit pa maganda mong alaalang nakakapit. Aalisin ko na rin ang larawan mong nakasabit. At tinangay na rin ng usok, naglaho na at may tuldok. Di na makakapasok. Tapos na ako sa pagsubok. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit. At ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Di man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit. At ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Huli man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. At tinangay ka na ng hangin, palayo sa akin. Bata ka pa, si Darna ang ginagaya. Minsan na may nagbibistida, maging sa laruan, manika ang napagtripan. Ayaw mo nang baril-barilan, di ka nila sinasali. Hindi ka raw tunay na lalaki. Gusto ng tatay mo na ika'y magsundalo, pero babae ang puso mo. Kahit lunurin ka, wala ring napala sila. Kung sabi mong ika'y sirena, huwag kang mag-alala, matatanggap ka rin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito.
masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Walang pumapansin sa natatangi mong galing. Mas madalas ka pang laipin. Pinapakita mo na may silbi ka sa mundo, ngunit walang rumirespeto. Lagi na lang isipin, sila na lang ang unawain. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Matatanggap ka rin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya, huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Silang lumalait, silang mahilig manakit, silang di pupunta sa langit, silang nanlalait, silang mahilig manakit, silang di pupunta sa langit. Narito ako sa isang lugar, hindi ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. Denumero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Daing ng tao'y di pinapansin, ililipad ng hangin. Pagkain sa araw-araw, hindi malaman paano pagkakasyahin. Lalong yumayaman kapag mayaman, lalong naghihirap kapag mahirap. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Walang ginagawa ang mga walang awa, walang nagagawa kahit pang umawa, magmakaawa, umahan ang mga luha.
Maghanap ng swerte sa iba dahil dito'y wala ng bukas. Kakarampot na sasahurin sa sobrang mahal ng mga bilihin. O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Ang mga walang awa, walang nagagawa, kahit pa umawa, magmakaawa, umahan ang mga luha. Umahan ang mga luha. Narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Nakikipagsapalaran sa buhay na ang hantungan ay kawalan. Denumero ang galaw ng tao, bawat gawin ay may presyo. O narito ako, o narito, o narito ako, bakit ganito? O narito ako sa isang lugar na hindi ko maintindihan. Kahit ano, basta ikaw, walang problema. Kahit buhay ibibigay, ito'y pangako ko, sinta. Dahil ayokong malayo sa'yo, magmukha man akong gago, pagkat minamahal kita, o giliw ko.
Nasaan kaya ang barkada? Okay sana kung may pera upang ako ay nakasama. Masakit tanggapin ang katotohanan. Kung wala kang pera, wala ka ring kaibigan.
nating dalawa. Sige na, tuloy pa, wala nang makakaawat pa sa pag-ibig nating dalawa. Sige na, tuloy pa, wala nang makakaawat pa sa pag-ibig nating dalawa. Sige na, tuloy pa, wala nang makakaawat pa sa pag-ibig nating dalawa. At tinangay ka na ng hangin, papalayo sa akin. Wala nang iisipin, kahibangan ko'y natapos din. Nasanay na kong magulo ang mundo, sanay na kong malayo sa'yo. Wala na kahit pa maganda mong alaalang nakakapit. Aalisin ko na rin ang larawan mong nakasabit. At tinangay na rin ng usok, naglaho na at may tuldok. Di na makakapasok, tapos na ako sa pagsubok. Alam ko nang may tama ang mali, alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit, at ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Liman daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. Alam ko nang may tama ang mali, alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil lang isang katulad mo'y liwanag na marikit, at ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Huli man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. At tinangay ka na ng hangin, palayo sa akin. Hindi nila naririnig, hinanaing sa barong-barong, dahil pala
sila'y may matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na tiyan. Di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay hanggang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirapan. Meron kang matutulungan. Silang pakiramdam sa nangyayaring kaguluhan. Basta mabulsa lang nila ang kaban ng ating bayan. Wala silang pakiramdam magkaroon man ng digmaan. Kapangyarihan na nilang gawin tayong tau-tauhan. Ikaw ba? Ikaw ba?
ka pa, si Darna ang ginagaya. Minsan na may nagbibistida, maging sa laruan, manika ang napagtripan. Ayaw mo nang baril-barilan, di ka nila sinasali. Hindi ka raw tunay na lalaki. Gusto ng tatay mo na ika'y magsundalo, pero babae ang puso mo. Kahit lunurin ka, wala ring napala sila. Kung sabi mong ika'y sirena, huwag kang mag-alala, matatanggap ka rin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Walang pumapansin sa natatangi mong galing. Mas madalas ka pang laipin, pinapakita mo na may silbi ka sa mundo. Ngunit walang rumirespeto, lagi na lang isipin sila na lang ang unawain. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Matatanggap ka rin nila. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. At kahit na ano pa ang gusto mo, basta wala ka bang tinatapakan na tao, ituloy mo lang ito. Ang mahalaga, ikaw ay masaya. Huwag mong intindihin ang sasabihin ng iba. Sila ang may problema. Silang lumalait, silang mahilig manakit, silang di pupunta sa langit, silang nanlalait, silang mahilig manakit, silang di pupunta sa langit.
relasyon nila'y may matibay na bubong. Hindi nila naririnig mga kumakalam na tiyan. Di tulad ng mesa nilang parang laging may handaan. Ikaw ba? Naririnig mo ba sila? Ikaw ba? Gawing langit ang mundo, makakaya natin to. Sa simula ikaw at ako, tapos sila hanggang maging lahat na tayo. Okay hanggang masdan sa bawat taong nagugutom at nahihirap.
Kahit ano, basta ikaw, walang problema. Kahit buhay ibibigay, ito'y pangako ko, sinta. Dahil ayokong malayo sa'yo, magmukha man akong gago, pagkat minamahal kita o giliw ko. Kahit ano, basta ikaw ay aking susundin. Kahit bituin, susungkitin, wag lang akong mabibitin. Siguro ay wala na akong dapat pang ipangamba. Sa ganitong paraan, di mo na ako iiwan pa. Bexman, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Buong oras ko, iubol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bibig ko, may kasama pang lobo. Kahit ano, basta ikaw, matutupad ang pangarap. Kahit hirap ay sasarap, habang ako ay kayakap. Huwag ka sanang maniwala sa sinasabi nila. Hindi mo ba nakikita sa aking mga mata? Bexman, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Buong oras ko, iubol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bibig ko, may kasama pang lobo. Bexman, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Buong oras ko, iubol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bibig ko, may kasama pang lobo. Bexman, mamatay man, basta't iyong kagustuhan. Hindi magdadalawang isip, ika'y aking pagbibigyan. Buong oras ko, iubol lamang sa'yo. Bulaklak para sa iyo, piso tumpok ang bibig ko, may kasama pang lobo. At tinangay ka na ng hangin, papalayo sa akin. Wala nang iisipin, kahibangan ko'y natapos din. Nasanay na kong magulo ang mundo, nasanay na kong malayo sa'yo. Wala na kahit pa maganda mong alaalang nakakapit. Aalisin ko na rin ang larawan mong nakasabit. At tinangay na rin ng usok
Naglaho na at may tuldok, di na makakapasok. Tapos na ako sa pagsubok. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil ang isang katulad mo'y liwanag na marikit, at ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Di man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. Alam ko nang may tama ang mali. Alam ko nang ang sobra'y may sukli. Dahil ang isang katulad mo'y liwanag na marikit, at ako ang gamo-gamo na sa iyo'y napalapit. Akala ko'y langit, bakit ang init? Lagi na lang nag-aakala, dahil sa pagtitiwala. Akala ko'y langit, bakit ang init? Huli man daw ang pagsisisi, may umaga naman pagtapos ng gabi. At tinangay ka na ng hangin, palayo sa akin. Maraming beses na tayong nag-away, di mo ba napupuna? Mahal pa rin kita. Kahit lagi mo
Het verdwenen boek in de bibliotheek, een mysterieus verhaal. In de drukke stad van Amsterdam, een winderige novemberavond, vond het mysterieuze verdwijnen van een boek plaats in de vroege uren van de bibliotheek. De stad lag in een wolkenbed van mist, zodat de straten in een vreemde ondoorzichtigheid werden gehuld. Rietje, een onopvallende jonge vrouw met lang, zwart haar, was net naar huis gegaan toen ze de gebeurtenis waarnam. Rietje had altijd een hechte band gehad met de bibliotheek. Ze hield van het rustige geluid van de papieren die over elkaar heen vielen bij het openen van de schappen, en van de ruimte die ze binnenliet. Het verdwenen boek, een oude verzamelboek over de Romeinse tijdperk, was een van haar favorieten. Ze had het vorige weekend voor het eerst gelezen, maar nu was het verdwenen. Het was een avond waarin het wervelend donker de stad veranderde in een schaduwwereld. Rietje liep naar de bibliotheek, waar de ramen in een wolk van mist waren gehuld. Haar hart sloeg sneller toen ze de ingang zag. In de verte kon ze de vage lichtjes van de boekenkasten zien, maar er was iets mis. De afdeling Romeins leek verlaten. De lichten waren aan, maar de meeste kasten waren leeg. En daar stond het boek, op een plek waar het nooit had moeten liggen. Het was niet in de juiste kast, maar op een tafel in de hoek, een tafel die normaal gesproken vrijwel altijd leeg was. Rietje herinnerde zich dat ze het laatst had gezien toen ze het voor het eerst had gelezen. Nu lag het op een stapel andere boeken, als een mysterieuze spookpoppetje uit een nachtmerrie. Met een kriebel in haar buik ging Rietje op de stoel naast de tafel zitten en pakte het boek. Het was een ouderwets exemplaar, met een rode band en een ouderwets exemplaar, met een rode band en een knipperlichter op de titelpagina. Ze las de titel en moest zich inhouden om niet te lachen. Het was de Romeinse maatschappij, een onderzoek naar de geschiedenis van Rome. Het was duidelijk dat iemand het had gevonden. Maar wie? En waar kwam het vandaan? Rietje keek om zich heen, maar er was niemand te zien. Ze begon het boek te lezen, met een combinatie van nieuwsgierigheid en ongerustheid. Het was een uitgebreide studie van de Romeinse maatschappij, met de aantrekkelijke omschrijvingen van een historicus die het leven van Romeinse burgers in detail besprak. Als ze de volgende ochtend op school arriveerde, was Rietje nog meer verbijsterd. Ze had het boek in haar tas laten liggen, samen met haar agenda en andere boeken. Het was er niet geweest. Ze werd ongemerkt opgemerkt door haar klasgenoten, die allemaal hun eigen boeken hadden. Ze keek naar de tafel waar het boek had gestaan, maar er was niets meer. Ze begon zich af te vragen wat er was gebeurd. Had iemand het gewoon laten vallen? Of was er iets anders aan de hand? Het was alsof iemand het boek wilde verbergen of verwijderen. Ze besloot dat ze het moest weten. Rietje keek naar de tafel, die nu leeg was. Ze pakte haar telefoon en belde de bibliotheek. De bibliotheekmeester, een vriendelijke man met een gerimpeld gezicht, luisterde geduldig terwijl ze vertelde wat er was gebeurd. Hij stelde haar gerust en zei dat hij zou kijken wat er aan de hand was. De volgende dag, toen Rietje op school was, vond ze het boek weer, net op de plek waar ze het voor het eerst had gevonden. Ze keek om zich heen, maar er was niemand te zien. Ze pakte het boek en voelde de knipperlichter op de titelpagina. Het was er nog steeds. Ze liet het boek zakken en staarde naar de tafel. Er was iets mis, maar ze wist niet wat. Ze besloot om het boek naar de bibliotheek te brengen en te vragen of er iets veranderd was. Als ze het had gevonden, zou ze het laten blijven waar het lag, maar als het verdwenen was, zou ze het terugbrengen. Ze vond het een spannend mysterie en ze wilde weten wat er was gebeurd. Tijdens haar tocht naar de bibliotheek bleef Rietje bijna in de mist staan. Het was alsof de mist haar wilde omarmen en haar verder wegduwen van de realiteit. Toen ze binnenkwam, was de bibliotheekmeester bezig met het boek dat Rietje had gevonden. Ze zag dat hij het boek had geïdentificeerd en dat het in de juiste kast was geplaatst.
De bibliotheekmeester vertelde haar dat iemand het boek had gevonden en had het opgeborgen in een kast waar het nooit had moeten liggen. Hij had het vervolgens in de juiste kast geplaatst, maar hij had geen idee wie het had gevonden. Het was alsof iemand het had willen verbergen, maar niet helemaal. Rietje was blij dat het boek veilig was en dat het verhaal een eind had. Ze bedankte de bibliotheekmeester en liep naar buiten, waar de mist zich langzaam verzachtte. Ze had een nieuwe interesse ontdekt voor de bibliotheek en de historische boeken die ze daar las. Het verdwenen boek in de bibliotheek was een mysterieuze ervaring geweest, maar het had haar geleerd dat er altijd meer achter de dingen zat dan ze zagen. De verhaalkern achter een historische fictie. In de drukke stad van Eindhoven, waar de lucht altijd zoet was van de regen die de grond zoet zette, was het een felle zomeravond. De straten waren leeg, behalve voor de enige persoon die er was, Alex, een jongeman met kort, grijs haar en ogen die altijd zo intens waren, alsof hij alles in zich opnam. Hij liep door de straatjes, een oude map in zijn hand, zoekend naar de verhaalkern achter een historische fictie. Alex had een onweerstaanbare neiging om verhalen te schrijven. Zijn favoriete boeken waren die waarin de grenzen tussen werkelijkheid en fantasie smolten. Soms dacht hij dat hij zelf ook een beetje fictief was, maar dat was zijn eigen verhaal, een verhaal waarin hij de rol van de verhaalteller spelen moest. De avond viel langzaam over de stad. De hemel was donker en een felle wolkenmassa maakte de nacht nog donkerder. Alex bleef staan bij een kleine, verlaten winkel. Het raam stond open en hij kon de geur van vers gebakken brood ruiken. In de verte hoorde hij het geluid van een oude radio. Dit was zijn thuisbasis, een plek waar hij zijn gedachten kon ordenen en zijn verhaal ontwikkelen. Hij ging zitten op een stoel in de winkel en begon zijn map open te rollen. De titel, een historische fictie, kwam hem vaag bekend voor. Hij herinnerde zich hoe hij die naam had gevonden. Op een dag had hij een boek gevonden dat een verhaal vertelde over een vreemde reis naar een vergeten stad. De stad was niet echt bestaan, maar de verhalen erin waren zo realistisch dat het leek alsof ze werkelijkheid waren. Met een glimlach op zijn gezicht begon hij zijn zoektocht. Hij zocht naar informatie over de stad, naar verhalen over mensen die er hadden gewoond, naar foto's en andere bronnen. Langzaam begon hij de verhaalkern te ontdekken. Het was een verhaal over een stad die tijdens een onverwachte toestand werd geëvacueerd. Mensen werden weggevaagd en hun sporen verdwenen, maar een paar mensen hadden een verhaal achtergelaten. Het verhaal ging verder over een jongen die in die stad had gewoond en een verhaal had geschreven over wat er was gebeurd. Het was een fikse fictie, maar tegelijkertijd een historische waarheid. Het verhaal vertelde over de spanning, de pijn en de ellende, maar ook over de kracht en de moed van de mensen die hadden overleefd. Alex las en las, zijn hoofd leegvallend van de details. Elke nieuwe verhaal was een stap verder in zijn zoektocht naar de kern. Uiteindelijk, toen de nacht al heel was, besefte hij dat hij zijn zoektocht had gecompliceerd. Hij had de verhaalkern gevonden, maar nu moest hij het verhaal zelf schrijven. Hij keek om zich heen. Er was niemand te zien, alleen de stilte van de nacht. Alex haalde diep adem en begon te schrijven. Hij moest de verhaalkern laten zien, maar tegelijkertijd moest hij ook zijn eigen verhaal laten zien. Hij moest de lezer meevoeren in de wereld die hij had ontdekt. Toen hij klaar was, lag hij voor het raam van de winkel, die open stond. De lucht was zoet, de nacht helder en de wind rammelde aan de ramen. Alex wist dat hij het verhaal had geschreven dat hij wilde schrijven. Hij had de verhaalkern gevonden en hij zou haar laten zien. Het mysterie van de verdwenen boek. In de drukke, vervuilde stadsbuurt van New York City, waar de lucht altijd scherp was en de lichtjes van de huizen als een nachtelijke balletje dansten, verstrekte een zacht zonlicht de warmte aan een onverwachte avond. De stad lag in een diepe rust, maar voor iemand die de stad in bezit had genomen, was het een avond vol spanning en geheimzinnigheid.
Eva, een jonge filosoof die haar studie in de universiteit had gevestigd, was op weg naar de bibliotheek. Ze had een boek gevonden dat haar fascineerde, een oud, versleten exemplaar van De Mysteren van de Verdwijnende Boeken. Het boek vertelde over een mysterieuze manier waarop boeken verdwenen, maar Eva vond het verhaal niet alleen fascinerend, maar ook een beetje angstaanjagend. Toen ze de bibliotheek binnenkwam, was ze verwonderd door het geluid van de klapvloeren en het geurige aroma van oude papier. Ze liep naar de archiefruimte, waar ze de zoektocht naar haar boek zou beginnen. Ze begon bij de klassiekers, maar zag geen spoor van het mysterieuze boek. De avond was nog lang niet afgelopen en Eva besloot om nog wat rond te zoeken. Ze liep door de winkels langs de straat, waar het licht van de neonreclames als een nachtvluchtige schaduw door de straten trok. De stad leek te wachten op iets wat niemand kon voorspellen. Eva vond een café, waar ze een kop thee kon drinken terwijl ze de zoektocht ging voortzetten. Het café was klein, met een tafel voor iedereen en een kleine keuken waar de koffie werd gemaakt. De barista, een man met een glimlach die Eva's gezichtsuitdrukking nauwelijks opmerkte, schonk haar thee in. Eva's zoektocht was nog steeds in de ban toen de barista plotseling ophield met koken en naar haar keek. Zo, u zoekt iets specifiek? Vroeg hij met een glimlach. Eva's ogen werden groot. Ja, ik zoek naar een boek, zei ze met een zenuwachtige stem. Het heet De Mysteren van de Verdwijnende Boeken. De barista's ogen werden groter. Dat is een interessant boek, zei hij. Ik heb er een. Ik denk dat het op mijn werkplaats ligt. Eva's hart bonsde. Mag ik het even lenen? Vroeg ze hoopvol. De barista knikte. Natuurlijk, maar alleen voor 1 dag. Het is een rare boek, weet je. Eva bedankte hem en rende naar buiten. Ze had het boek gevonden, maar nu moest ze het vinden. Haar zoektocht door de stad was nog niet af. De volgende dag, toen Eva terugkeerde naar de bibliotheek, was het archiefruimte gesloten. Ze vond een andere bibliothecaris, een vrouw met een donkere huid en een lichte baard, die haar vertelde dat de boeken niet meer in de archiefruimte waren. Eva's toevlucht was de stad zelf. Ze begon te snuffelen in alle winkels, maar het boek bleef onzichtbaar. Toen ze in een oude boekhandel kwam, zag ze het. Het was daar, verborgen in een hoek, een oude, versleten exemplaar van De Mysteren van de Verdwijnende Boeken. Ze ving de blik van de eigenaar op en hij glimlachte. Ik denk dat het hier is gebleven sinds ik het kopen heb gedaan. Ik heb het nooit gelezen, zei hij. Eva's ogen werden groot. Dus het is hier gebleven. Maar wie heeft het gegooid? De eigenaar haalde zijn schouders op. Ik weet het niet. Misschien is het gewoon een beetje vergeten. Of misschien is het iets anders. Eva was blij om het boek gevonden te hebben, maar er was nog steeds een raadsel onopgelost. Ze ging naar huis en las het boek. Tijdens haar leesactie ontdekte ze dat de verhaallijn in werkelijkheid niet zo verlopen was als in het boek. Het boek was een verzameling van fragmenten en verhalen die elkaar raakten en samen een compleet verhaal vormden. Eva besloot om de verhaaltjes te samenvatten in een nieuwe boek, een boek dat haar eigen verhaal zou worden. Ze hoopte dat haar verhaal ook mensen zou fascineren en hun gedachten zou laten flitsen, net zoals het boek dat ze zo lang had gezocht. De verhaalkern achter een historische fictie. In de drukke stad van Amersfoort, waar de wind soms zachtjes vochtig over de straten suisde, vond ik mezelf plotseling verzonken in een verhaal. Het was een avond vol schemerlicht en warme lucht, met regen die in kleine speldenpokalen terechtkwam op de granzende straatstenen. De stad was in stilte gesloten, met alleen de ruisende geluiden van de regen die tegen de ramen sloeg en de af en toe hoorbare stemmen van passeren mensen. Ik had het gevoel alsof ik een deel van deze stilte binnenkwam, net als een karakter uit een verhaal dat ik had gelezen.
Het verhaal begon bij mijn nieuwe flat in de oude stad, waar ik net was aangekomen. De flat was klein maar weliswaar schoon, met een smalle keuken, een slaapkamer met een bed, een kleine badkamer en een open haard. De kamer was geheel uitgestorven, behalve voor de kleine televisie aan de muur, die een film draaide die ik niet kon zien. Maar dat was niet belangrijk. Wat er ook gebeurde, ik moest me concentreren op het verhaal dat in mijn hoofd speelde. De verhaalkern achter een historische fictie was een man, een schrijver genaamd Jasper, die een roman schreef over een mysterieuze stad die bestond in de fantasie van een andere schrijver. Jasper was een man van middelbare leeftijd, met een donker haar dat hij altijd in de war hield. Hij had een kleine snor en droeg een bril met donkere glazen. Jasper was eenzaam, maar hij had een sterke wil en een talent om zijn fantasieën te realiseren in zijn boeken. Ik begon te denken aan Jasper en zijn verhaal, hoe hij in zijn eentje een stad creëerde die in zijn hoofd bestond. Het was alsof ik zelf een deel van zijn verhaal was. Ik werd me bewust van de regen die op mijn dak viel en van de warme lucht die ik voelde, alsof ik inderdaad een deel van Jaspers verhaal was. De nacht verstreek en ik werd steeds meer in het verhaal gehaakt. Ik dacht na over de manier waarop Jasper zijn verhaal had geschreven, hoe hij de stad had gecreëerd en hoe hij zijn lezers in zijn wereld had getrokken. Het was alsof ik een deel van Jasper was, een van zijn lezers die in zijn verhaal verzonken was. Ik begon te denken aan mijn eigen leven en hoe ik in mijn eentje in deze stad had gezeten. Het was alsof ik iets van Jasper had gekregen, een kleine stukje van zijn creativiteit. De volgende ochtend, toen ik opstond en de warme zon door de open raam scheen, besefte ik dat ik niet alleen in Jaspers verhaal was, maar ook in het verhaal dat ik zelf had geschreven. Het was alsof ik een deel van beide verhalen was, een mengsel van fantasie en realiteit. Het was alsof ik iets van beide had gekregen, een kleine stukje van Jaspers verhaal en mijn eigen verhaal. Na een lange wandeling door de stad, met de zon die op mijn rug scheen en de warme lucht die me omhulde, besloot ik om het verhaal te stoppen. Ik had genoten van het spelletje dat ik had gespeeld, maar het was tijd om terug naar mijn eigen leven te gaan. Het was een onwerkelijk, maar fascinerend moment geweest, een moment dat ik nooit zou vergeten. En hoewel ik het verhaal had afgemaakt, bleef het leven in mijn hoofd voortdurend spelen, alsof het een deel van mij was geworden.